De kofferbak van Dirk Oosterman uit Grauw is leeg. Hij zou deze week het eten weer naar Ouderijn brengen, maar het hoeft net meer. Na een heel soort autoritjes, maar een lekker warm meal van mensen die dat nodig hebben, zitten hij en zijn 23 collega's zonder werk. Ik vond het prachtig werken, de sociale binding met die andere mensen. Een praatje op het eten, soms stond je er 4 minuten te praten, soms stond je wel eens een kwartier te praten. En dan zei ik de mensen, we moeten ik weer terug. Maar die mensen die stonden gewoon op je te wachten om, als je langs kwam, dan zeiden ze, dat is huis maar ik weer. Nou. De malie van Tafeltje Dekje denken dat er een stuk persoonlijke aandacht verlengt. De nijbezwaarger komt maar 2 keer in de week en kan ik net zo goed in de gaten houden of het wel goed gaat bij de mensen. Die mevrouw die is altijd thuis en dan weer ze er net. En dan zetten we het op een stoep en dan ben ik na de tijd en dan kwam ik thuis. Dan zei ik mijn vrouw van, nou ik moet dan maar even om 1 uur weer even bij Longens rijden, want ik vertrouw het net. En dan kwam ik daar en weer het bakje van de stoep en dan zei ik, nou is het klaar. En dan, dat had weer een goed gevoel dat dat dan weer op die manier oplost weer. De 46 hier heeft dat bestaan. En het is natuurlijk heel jammer dat dat samen in een gebeurd is. Nou, dat er toch een soort sociale controle is. Hè? Want het zijn al die oudere mensen die het net meer altijd precies weten wat ze doen. Dat er toch controle op is. En de mensen vind ik altijd heel dankbaar. Het is een dankbare taak. En ze zijn altijd wel blij dat je kan. Vrouw Hofstra kreeg al jaren eten van Tafeltje Dekje. Maar ik bij haar komt nou de bezwaarger van Ding Dong. Ja, alle verhoringen ben geen verbeteringen natuurlijk. Maar dat mag ik nog ondervinden hoe dat gaat. Ja. Zullen jou ze echt wat missen, de man? Ja, dat is een beetje moeilijk. Dan kan je weer ontvangen even.